Veel mensen denken bij 3D-printen in eerste instantie aan kleine dingen van kunststof en dat grote, serieuze toepassingen nog niet echt mogelijk zijn. Dat is echter zeker niet het geval. 3D-printen wordt ook al toegepast om betere industriële producten te maken. Roland Stapper en Brian Smith van 3Dealyze laten ons zien hoe dit er in de praktijk uitziet. Het gaat om producten voor de automobielindustrie, voor de lucht- en ruimtevaart, voor de scheepvaart, voor de machinebouw, voor de pompenbouw, etc. En voor kunst. En er zijn hier enkele producten opgesteld, enkele pompdelen die door middel van 3D-printen energiezuiniger kunnen worden gemaakt. Er ligt een framedeel waarbij 40% gewicht is bespaard. En daar staat achter mij een groot kunstwerk wat zonder 3D-printen niet mogelijk was om dat te maken. In hoofdlijnen bestaat het proces uit 3 delen. Eerst wordt er heel nauwkeurig een 3D-ontwerp van het product en van de zandvorm gemaakt. Vervolgens wordt in de printer een zandvorm geprint en daarna wordt daar metaal in gegoten. En dat kan zijn aluminium of ijzer of staal of brons, etc. Het begint dat een klant iets aanlevert. Dit kan een 2D-bestand zijn, een schets met maten, een 3D-bestand. Of soms is het een product waar iets afgebroken is. Engineering die begint met het maken van een zandprintvorm. Deze die wordt geplaatst in de printer. De printer die maakt gebruik van 3 hoofdcomponenten. Dat is zand, een binder en een activator. Hij legt laagje zand neer. Daarna gaat een printkop erachteraan en die injecteert binder en hardt het zand uit. Het overtollige zand wordt opgezogen met een hele grote industriële stofzuiger. En dat zand kan voor de volgende dag weer worden gebruikt om opnieuw te printen. Deze techniek is duurzaam, omdat er vaak producten zijn die overgedimensioneerd zijn. En met behulp van simulatiesoftware kan het product worden verjongd en daardoor veel materiaal worden bespaard. Bijvoorbeeld bij pomphuizen kan behulp met stromingssimulaties de flow worden verbeterd en daardoor kan deze pomp energiezuiniger werken. Ik denk dat er 3 belangrijke dingen gaan veranderen. Ten eerste zullen bedrijven steeds meer al in ontwerpfase rekening houden met de mogelijkheden van 3D-printen. En ze zullen energiezuinigere en lichtere ontwerpen gaan ontwerpen. Het tweede is dat het steeds beter mogelijk wordt om producten eerst te personaliseren voordat ze gefabriceerd gaan worden. Dus in plaats van zaken in grote series aan de andere kant van de wereld te maken, wordt het steeds meer mogelijk om zaken eerst precies op de wensen van de klant aan te passen en ze dan pas te produceren. En daaraan gelinkt is dat als je zaken op maat gaat maken, dat het logischer wordt om die lokaal of regionaal te produceren. En dat betekent ook een kans voor lokale werkgelegenheid.